Ook dit jaar werd Circus Muk gehouden in de Schouwburg van Venray. Omroep Venray was erbij en we hebben een korte samenvatting gemaakt. Verder spraken we met de voorzitter van de commissie Muk, Wouter Poels. Goedenavond, PLH'zen en PLH'zinnen van Rooi. Ik vind het geweldig dat Gally nou al gaat staan. Circus Muk is een... als je iets van carnaval af weet, of vastelovend, zoals ik het zelf noem... Een de bonte avond. Merendeel in de dorpen in Venray vieren dat in een zaaltje in het gemeenschapshuis. In Venray hebben we het voorrecht hier een prachtig theater te hebben in Venray. Dat we dan dus ook mogen gebruiken als zijnde ons dorpshuis. En daar houden wij in principe iedere avond, vijf avonden dan, ons Circus Muk programma. Dus op het eind van het ritje zijn er dadelijk, als het goed is, 3500 PLH'zen en PLH'zinnen en mensen van daarbuiten geëntertaind. PLH'zen, PLH'zinnen, wij staan aan de veravond van het 7x11 jubileum van vastelovensvereniging de PLH's. En komende november gaan wij dat uitgebreid vieren. Ik ben zelf 5 jaar actief lid van de commissie, de laatste 4 jaar als voorzitter. Dus het eerste jaar was een soort van stagejaartje voor mij. Wat zie je dat er zo al is gebeurd? In 5 jaar tijd valt het nog wel mee, is het niks schokkends. Ja, andere joren. Zou dat komen? Omdat de gemeente 800 buren gekapt heeft. Hadden ze voor mij niet hoeven te doen. Maar ja... Als de gemeenteraadsleden liggen te slopen. Degelijk dingen veranderd. Natuurlijk technische hulpmiddelen die erbij komen kijken. Dus mensen die iets op een biermer gaan projecteren. Eerst waren dat nog eenvoudige foto's. Nu zie je al, er komen er af en toe hele mooie filmpjes. Soms komen er dansen met een introductie op het scherm en een voice-over, et cetera. Maar ook het taalgebruik en ja, een iPhone of Twitter of Facebook of Marktplaats, ja, dat bestond 10 jaar geleden nog niet, of in een opstart. Dat zijn zeg maar dingen die komen, dat is aan het veranderen, zeg maar, aan het moderniseren. De PLH's wil moderner zien, stemmen voor liedjes op het net. Om te beginnen hebben de mensen, maar dat is eigenlijk ieder jaar zo met Circus Muk, een enorm gevarieerd programma kunnen zien. Ik was last nog het vorste bal wel lekker doorgezakt. Echt waar? Toen haai ik door bij Hulsman weer iets prachtigs met gemak. Zal ik ook eens vertellen, letten wat ik zag. Het allermooiste mechje met een hele mooie lach. Die avond heb ik in de tent nog flink mee doorgedanst. De hofkapel die speelde, ik heb fijn mee doorgechanst. Dat was de laatste. Ik zelf werk in een internationaal bedrijf en moet Engelse collega's ook wel eens uitleggen waarom ik zo weinig in deze periode aanwezig ben op het werk. De Engelsen hebben daar een mooie term voor, die noemen het cabaret variété. Dus van alles en nog wat. En ja, dat hebben de mensen dus de afgelopen muk wederom kunnen zien. Er is dans, er is zang, er is muzikale instrumenten die bespeeld worden. Er is zang met zeg maar politiek gedekte invulling van teksten erin. En er zijn natuurlijk de welbekende sketches of zelfs een buurtredner. De Noven, ik beloven, laat ik ook niet meer los. Deze Noven, verraad ik van. Het bijzondere dit jaar is natuurlijk dat 100% gemeente Venray, waar wij ook enorm trots op zijn. Normaal gesproken huren wij nog wel eens een buurtredener of een amusementsgroep in. Die komen vaak dan uit Noord-Limburg of uit Brabant. Ja, dit jaar met al het lokale talent dat we hadden, konden wij een programma vullen. Dus dat hebben we met beide handen aangegrepen. En het stampen met Symbië. Deze vaste love stik, den krieg nou iedereen. Tik hem af, de wiek is van no petje af. Tik hem aan, tik hem af. Dat is op zich lastig te zeggen. Want het mooie van een Circus Muk is, het zijn 5 avonden en iedere avond is compleet anders. De samenstelling van het publiek varieert.
En daardoor een act die op de eerste vrijdag slecht of zwak wordt ontvangen, kan op een zaterdag of op een woensdag opeens weer als top worden ontvangen. Niet te geluren zo joh, had gedacht. We keken in de spiegel, als her die werden gris. Ik zelf doe de regie, ook in de rol als voorzitter. En je ziet dat ook vooral zeg maar, bij grappen die worden gemaakt. Sommige grappen die ik zelf aan het lezen ben, die snap ik meteen en ik vind het grappig. En je hoort dan de zaal gewoon niet reageren. Terwijl een avond later zie je opeens zo'n zaal op diezelfde grap wel enorm reageren. En dan krijg je soms zelfs nog de mooie rollach dat mensen beginnen te lachen om de grap. Dan er opeens nog een dubbelzinnigheid in zitten en dan nog harder gaan lachen. Ja, dat geeft wel een kick als je daar achter het gordijn staat. Absoluut, volgend jaar daar gaan we er helemaal voor. Tipje van de sluier kan ik wel al gaan verklappen. Het zal niet een 100% Venrijs instelling worden. Dat heeft simpelweg ermee te maken dat de buurtredeners of tonpraters die wij inhuren, die zijn zo populair. En als jij 5 avonden die mensen naar Venrij wil krijgen van ergens in de buurt van Eindhoven, dan moet je ietsje langer vooruitkijken. Maar ondanks dat, of misschien wel dankzij dat, gaat dat absoluut weer een fantastische muziek. Jongen. Lourdes, een zonnebloem. Had er niks spannenders in de aanbieding. Ik ben bijvoorbeeld, toen mijn vrouw en ik 12,5 jaar getrouwd waren, op vakantie geweest naar de Noordpool. De Noordpool. Avontuur, jongen. Met van die grote tennisrackets onder de schoen naar het uiterste noorden geweest.